Ja mensen, goedemorgen. Ik doe jullie allemaal, sorry, excuses. Ik doe jullie allemaal de groeten vanuit hier. Ik hoop dat jullie het allemaal goed maken. Ik hoop dat het goed gaat met iedereen. Lieve mensen, 25 mei 2025 hebben wij weer verkiezingen. En er zijn een hoop mensen die VAP uitscheldt, Miranda uitscheldt en zo. En het uitschelden is onterecht, omdat VAP niets fout heeft gedaan, lieve mensen. Wij van de VAP, wij zijn bezig het land te herstructureren. Op conditie te brengen voor iedereen. En dat is niet gemakkelijk. Wij van de VAP, wij zijn een land, we hebben een kapot land aangetroffen. Alles was kapot. Overal, op alle ministeries, was alles kapot. Financieel, fysiek, was alles kapot. Dus we moeten alles herstructureren en conditioneren. En dat is niet eenvoudig. Wij van de VAP, we hebben een kapot economie aangetroffen. We hebben een kapot monetair aangetroffen. Eigenlijk hadden we geen fondsen met een mooie conditie voor het volk. Dus alles moesten we opnieuw doen om alles op een gezonde conditie te brengen voor iedereen, lieve mensen. Wij van de VAP, wij hebben jaren het land bestuurd samen met de NPS, het front. En ik weet nog, als klein jongetje, baby, ik kon nauwelijks praten, weet ik nog dat het overal in Suriname goed ging. Dat het overal in Suriname mooi was. Het front, de NPS te weten en de VAP en overige partners, maar de belangrijkste partijen waren de NPS en de VAP. Die hadden destijds het land op een zeer hoog niveau gebracht. Jullie weten nog, wij hadden een munt. Die was veel groter, veel hoger dan Nederlandse geld, Nederlandse munt. Surinaamse gulden was vele maal hoger dan de Nederlandse gulden destijds. Onder de NPS en de VAP, het front. Een heleboel mensen zeggen nu zoveel dingen over de VAP. Een heleboel mensen zijn alleen maar met negativiteit bezig over de VAP. Maar het is ten onrechte, het is onterecht. Het is niet zo dat de VAP zich anders gedraagt tegen een bepaald volk of een bepaald groepje. Dat is niet waar. Want destijds zaten de NPS en de VAP in de regering, het front. En we hadden geen last van discriminatie. Want overal in het binnenland ging alles goed. Het is niet zo dat de VAP de NPS verhinderde om goederen te leveren aan het binnenland of om dingen te doen voor het binnenland. Dat is niet waar. Want destijds, tijdens het frontregering, VAP liet de NPS haar gang gaan. En de NPS, die had ook de leider, want de NPS was groter. Dus NPS, Aaron en Lachman en meneer Sarju, niet Sarju van appelfabriek, sapfabriek hoor. Die een andere Sarju, ik kan zijn voornaam niet herinneren.
Hij was ook destijds VP van Suriname. Sarju, misschien zijn ze familie van elkaar. Maar die Sarju, samen met meneer Lachman en Aaron, et cetera, die hadden een mooie verhouding met elkaar. Er was geen sprake van racistische dingen, discriminatie en zo. Dat was er niet aan de orde. En overal in het binnenland, overal in Suriname ging alles prima. Overal in Suriname ging alles goed. Nu praten een heleboel mensen over de VAP en sommige mensen zeggen zoveel rare dingen, maar het is onjuist allemaal. De VAP is een toppartij. Wij kunnen geen ijzer met de handen breken. Niemand kan dat. En als ik de VAP vergelijk met de NDP, met de ABOP, dan is VAP toch voor mij de beste partij. En als ik NDP vergelijk met de ABOP, dan is NDP beter dan de ABOP. Waarom? Ik zal jullie uitleggen. De NDP, Botha, ik ben een VAP'er, mensen, maar we moeten wel de waarheid zeggen. Botha heeft een heleboel dingen gedaan in het verleden. Hij is gedagvaard door de rechter. Hij is gedagvaard door de officier van justitie. Botha is netjes verschenen op iedere vergaderingen, zitting van de rechtbank. Hij is daar iedere keer verschenen. Hij heeft overal aan meegewerkt. Botha heeft vragen beantwoord. Botha ging naar de rechtbank. En NDP'ers, die hadden geen problemen gemaakt, geen ruzie gemaakt. Botha had geen ruzie gemaakt. Ze gingen allemaal naar de rechtbank. Botha die ging tot zijn laatste dag, totdat hij veroordeeld werd, ging hij naar de rechtbank. Hij heeft overal aan meegewerkt. Dat is democratie, lieve mensen. Dat is democratie. Ondanks die fouten, de monisa de man fufuru, de smasan dede in jaren 80, helemaal fout. Maar Botha uroko mee, naar de rechters, naar de officieren van justitie. Aman uroko mee, telik aman kies in strafu. Botha heeft overal aan meegewerkt. De aboppers, de man die si edu ogri nangasma, de man egisma mankeri, dat de man ego pai kapitaal delict, dat de man potazaak in de doofpot. De man uroko nergens aan mee. Bravo gaat een heleboel dingen zeggen, een heleboel gekke dingen, gestoord gedrag. Hij gaat zoveel dingen zeggen, dat hij contact had met Botha, dat hij contact had met Bordeaux, dat hij hen sprak, dat hij kreeg foto's, hij kreeg berichten van Bordeaux, van Botha. Helemaal fout. Bravo mag dat niet doen. Het is verboden. Het Openbaar Ministerie roept hem op om hem te verhoren, om hem een paar vragen te stellen. Direct wordt hij boos. En een paar andere aboppers die zijn ook boos geworden. Nee, Bravo. Bravo gaat niet. Wij gaan niet. Unego, we gaan niet. Dus deze man Bravo is erger dan Botha. Hij is veel erger dan Botha. Botha ging gewoon rustig naar de rechtbank. Botha liet zich verhoren. Botha deed mee met het Openbaar Ministerie. Botha is mogen een sigaret. Amai bari tralala. Amai lafu gewoon. Amai go naar de kruto voor de rechters. Amai go taki naar de officieren van justitie. Dat deed Botha allemaal. Officier van justitie is in de kar Bravo om Bravo te verhoren over zijn eigen uitspraken. Anos mataki gi amang, ano fake account go taki de sani na Bravo eigen mond. Dat Openbaar Ministerie is in de kayamang, justitie is in de kayamang. Da man ego na RVM, da man ego play ogrimang. Dat nee, ik ga niet. Ik ga niet. No one mamu ko teke mi gino wete wasje.
No one man om kon teke mi giwang lau sani. Minai go. Ik ga niet. Mine oro ko me anga verhoor. Mine go na krutu. No one man om ko aksi mi no lau sani. Dat bravo etaki. Dus bravo amai denki. Aman bigi moro a wet. Aman de boven de wet. Amai denki in a gado. En na daarom de man die si e gisma mankeri. Dat de go pai kapitaal delict. Dat de potjasani in de doofpot. En dat zien we nu gebeuren. Justitie, amaitaki mina VP. Asan dat neem kwam kaulosan uit. Dat VP, nee, wist je na VP, wist je na president. If hij overtreedt de wetten, if hij overtreedt de regels, im gona krutu. Maakt niet uit dat je na president, of je na VP, of je na een inspecteur, of je na suma. Zolang hij overtreedt de wetten, im gona krutu. If your boy overtreedt de wetten, im gona krutu. If your zoon overtreedt de wetten, im gona krutu. Maar te den aboppers dusani. De ma pochasani in de doofpot. If Bordeaux bij de na sarnanja ete. Bordeaux no bosroto nooit. Wan bravo nanga kamoksi. De man bo pota heercase in de doofpot. Dat de man die ze doet. En daarom de aboppers e play gangsters. De aboppers e play ogrimang. Damba nou een skoutu. Een soort fake nep abop skoutu. Dat damba is in de boskopu kon bedreig me amalek skoutu. Dama is in de boskopu kon bedreig me dat ja au feti nanga me au vomi. Dame so ramatak damba if you want feti. Dan gaan we in de ring. Want mina feti na strati. Maar na de abopers ego fetja stratjanga sma. Na de abopers ego val 20 man tegen 1 man aan. Sofia Slus de maar ego val man 20 tegen 1. Dat de ego pay de kaulo man voor kapitaal delict. Dat de potja zaak in de doofpot. Na abopers zit ala de sandati. Dus na abop na criminele partij van contre die lieve mensen. Asawini, de man die zich teke asawini mindrineti. De man teke asawini mindrineti. De man go teke asawini in de nacht mindrineti. Tja asawini gwena kayen. Du omes nyanga asawini. Tja asawini kombaka. Bravo nanga kamoksigi opdracht. Namo amok asawini mu gwa buitenland. Want asawini be de bezig nanga concessieonderzoek. A goudordening onderzoek. En bravo abi pasawa miljoen concessie. Dus bravo be vrede dat. Au faya if asawini godoro. Bravo nanga kamoksi de man sende abopos go teke asawini. Mindri neti. Tja asawini gwe. Na Cayenne. Fu post asawini gwe na Parijs. Terwijl asawini na Nederland am gwe Amsterdam. Den Fransman sende asawini kombaka. Kamoksi bravo de man. Teke asawini go soto asawini. Meke vals papira. Post asawini go a Nederland. Benny Miranda, kamoksi bravo de man. Meke vals papira. Sende abopos koutu ko teke mi soto mi. Taki mi staatsgevaarlijk. Mi doe ome ogri. Mi teke kan hai. Mi pai kan hai ome duizenden US. Chai kamoksi go na rechter. Mi wini a heerzaak. Kamoksi lassi. Wan mi no do next. Mi no pleeg no een feit. No een overtreden mi doe. Dus na aboppers, naar de man die naar de criminelen van Condredis, lieve mensen. Er zijn genoeg bewijzen. We hebben genoeg bewijzen. We hebben genoeg aanwijzingen. Dat naar de aboppers, naar de man die naar de criminelen. Justitie, politie, justitie. Bravo etak om een dondon sani, om een lauw sani. Bravo sabi dat openbaar ministerie is Sukubauta. Bravo sabi dat die openbaar ministerie is Sukubordo. Dan bravo egota podium. Daman etaki met zijn eigen mond. Zegt hij. Ja mensen, Bordeaux groet jullie. Bordeaux laat iedereen groeten. Bordeaux maakt het goed. Bordeaux komt binnenkort terug. Amantori Eseti. Dat zegt bravo op podium. Faidu sabitaki Amantori Eseti. Hoe weet je dat? Je mag geen contact hebben met Bordeaux. Inobe mag abi contact aan Bordeaux. Maar de aboppers die zie, de mag abi scheid aan wet en regels. Ze hebben scheid aan wetten en regels. Bravo, ik contact gewoon, ja, Bordeaux is goed. Mensen, anole me legi bravo.
Alla de video dat ide, pe amai go tak de sandati. Dat ja, Bordeaux laat jullie groeten. Bordeaux e mekemboom. Bordeaux moni komoro langa. Terwijl Kemas Ragado isabitaki skoto esuku Bordeaux. Isabitaki openbaar ministerie esuku Bordeaux. En na you abiuspol. Dat je bescherm amang. Dat je contacti bunga man. Terwijl skoto esuku amang openbaar ministerie esuku amang. Bravo, inoshita kano. Ino abi fastan esitaki den sandat no kano bravo. Ino shitaki ibem hori u mofo, tapi u mofo no. Ino ma shi asandat no bravo. Da you want ton president? Da you want it ton president? Isabitaki rechter gibauta strafu. You NGVP bauta rechter gibauta strafu. Bauta no jugu, de NDP'ers no jugu, bauta gwe gewoon rustig. Die bauta gwe atori kouru, no asma e jugu. Bauta siki, bauta dede. You ekono, ye taki ya, bauta be sende foto giu. Bauta be sende ome foto giu. Dat wan taki, dat you be abi contact anga bauta tok. Want anders fama be sende foto giu. Je eigen mond, na you eigen mofo tak desan dati, na you eigen mofo giden verklaringen dati, dafu omen skoutu sande na abob dape. Dan bastref de dape. Enke wan soort nep fake skoutu. Raoul Kia de dape. Enke wan soort nep fake skoutu. Da uno be man ala de abob skoutu disi. Da uno be man gibravo advies data man no mag gotaki den sandati no. Ravil abioni de dape. Enke wan soort nep fake skoutu. Ome abob skoutu de dape. Da uno be man gi bravo advies dat ama no mag go tak de sandati no. Uno be man gyama wan advies no. Ama go tak omen don sani, omen lau sani, omen rommel bravo go taki. Soto en sevi. Dan no te openbaar ministerie justitie e karaman. Dama ati e bron. Ama tak ja, hij gaat niet. Ama ne go tak aan no asma. Terwijl nama egi mofo taki den sani na bravo egi mofo tak den sani. Bravo. Mia mukoli I fout, mia maye pia ni disi. I fout. Na you egi mofo go tak de sani. I fout. Pets no maye pia ni disi. Scare pets. Scare pets. Ami scare pets mukote kwa 100 amen kandala. Pets scare. Pets na money. No one for the abob man dape na money. Ala de man a scare man. Pets. Ami mukote kwa 100 amen kandala. Pets na uma yepi bravo. Na one for the manja na uma yepi taki. Kan de mi enke vocabulaire basic gesprekstof baas, san sabi a wet van A tot Z, kan de mi kan yepi taki. If mi wani, kan de mi kan yepi taki. Maar pets de man dat no sabi niks over wet. De man ala de abob man dat de man no sabi niks over wet. De man no gesprekstof baas. De man aguasiko, de man no sabi de wetten. A mi ben miranda na kan yepi taki piki so if mi wani. Ma wai libi boom. We gisama mankei da we go pai capital delek da we poti de senya doofpot. Ala de skoutu de capital delek da pe de ma corrupt no kaulo da pe de ma teke monye pot de senya doofpot. Uno mu gide mandati zaak. Capital delek. Uno mu gide mandati zaak. De ma potja zaak go na doofpot. So corrupt man de da pe. De ma giman kera Sofia 20 man tegen 1 man. Niemand is aangehouden. De kaulo voor kapitaaldelict teka heerzaak potja doofpot. Kapitaaldelict de man dat ja no skoutu de dape na so criminele de dape. So abob criminele euroko dape. Dus de man dape unom gi de man dat die zaak. Abob ikataki na wan abob na wan criminele organisatie. De man is na wan criminele organisatie. De man die dusani dat de ne wani skoutu verhoording. Te den dusani dat de ne wani. Luku die de man gi mankeri dape. Da skoutu de skoutu bel de aboppers. De skoutu e bel bepaalde man. De skoutu bel de man enke bosje. Fu abop. Wan skoutu fake nep skoutu. Fu abop bosje. De skoutu e bel man. Bosje de tap camera. Bosje de tap beeld. De skoutu fu kapitaal de e bel man. Bosje e tegen de man contact nomine kon. E kom niet. Mi euro kogi bravo mine kon. Des koutu fu kapitaal de leke bel dentra aboppers tak ai umus verhoor u. U val miranda aan 20 tegen 1.
Dus de mij taigi kapitaaldelict gootak no une kong. We komen niet. De mane go. Kapitaaldelict is vrede no kaulo. Kapitaaldelict no hoor no ama aan. Niemand is aangehouden. De man potak kaulo zaak in de doofpot. Kapitaaldelict na wan waardeloos koutu afdelen de dape. Zo aboppers. Lieve mensen, dat we kosi VAP, maar unom kosi VAP, want VAP, if uno bede, akondre dis be klari. If VAP no bede, akondre dis be klari. If VAP no be bestaat, akondre dis be klari. Wij van de VAP, wij moeten verder regeren om het land op een goed conditie, op een mooie conditie te brengen voor iedereen. Niemand kan een land redden binnen 5 jaren. De problemen zijn te groot, waren te groot. Niemand kan een land herstructureren binnen 5 jaren. Niemand kan dat. Geen enkele partij kan dat. En dan willen jullie, sommige mensen zeggen, ze willen de ABOP zetten als president. Dus jullie willen alleen maar criminelen zetten als president. Jullie willen alleen maar criminelen. Zien jullie Bravo zijn gedrag niet? Unesi van Bravo in gedrag in, no? Amai meke om een fouten daar, amai weiger voor taki anga skotu. Amai meke om een fouten daar, amai weiger voor taki anga openbaar ministerie. Dus amai denki in a gado, amai denki a knapu boven de wetten. Adati Bravo e denki. Adati amai denki, lieve mensen. En dat werkt niet. Ik ga niet reageren op mensen hier. Ik ga straks een paar blokkeren. Want ik wil geen gestoord muizen en hoofders hier. Dus ik ga niet reageren op hen. Ik blokkeer ze straks wel. Maar lieve mensen, dat is het. En wij van de VAP, wij doen ons best. En wij willen alles rechtzetten. Wij willen het land op een goed conditie brengen. Daarom zeg ik VAP 2025. Wij van de VAP, wij moeten het weer worden. Samen met partners moeten wij het land verder besturen, lieve mensen. Ik ga jullie groeten. Chan is keihard aan het werken. Noor Mohamed is keihard aan het werken. Iedereen van de VAP. Ori is keihard aan het werk. Ramdin is keihard aan het werk. Krishna is keihard aan het werk. Mijn kameraad Bisumbar is keihard aan het werk. Mijn kameraad Stanley is keihard. Stanley Ragubase is keihard aan het werk. Iedereen van de VAP, wij zijn keihard aan het werk. Lieve mensen, voor het land. Wij willen het land mooi maken. Wij willen het land op een hoger niveau brengen. Wij willen het land aantrekkelijk maken voor het buitenland. Wij willen het land echt op een goed niveau, willen wij alles organiseren. Willen wij het beter maken voor iedereen. Maar het is niet gemakkelijk. Ik moet toegeven, het is niet gemakkelijk om te doen. En niemand anders zou het binnen 5 jaren heel goed kunnen doen om alles te herstructureren. Dat bestaat niet. Dus wij hebben gewoon meer tijd nodig om alles goed te maken voor iedereen. Wij van de VAP. Mensen, ik ga jullie groeten. Ik ben Benny Miranda, een van de sprekers van de VAP. Een van de woordvoerders van de VAP. Ik ga jullie groeten, tot snel weer. Ja, bye. Fijne dag. Een goedemorgen. Mebar alasma odi. Mi hoop u allemaal srebi sweetie. Mi hoop u allemaal wiki mooi. Anga mooi guzontu voor Masragado. Lieve mensen, een aantal mensen zijn bezig. Bepaalde smade bezig is praten want to oru video. Bepaalde smade bezig is share want to oru video. De bewerkt de video, dat de share de video's. Maar beste mensen, alles maar sabi dat. Mi be do oppositie roko. Voor soso gratis een tijdje. Mi be jepi oppositie. En doe oppositie roko voor soso gratis een tijdje. En lieve mensen, de kaulo aboppers, bepaalde voeding. De man kon gim mankeri na Sofia Slus, bijna mi dede dape. Trouwe om mijn broer dape. Aboy fu Bravo, Jason, komoto amongo, anga 20 man. Kon gim mankeri na Sofia Slus. Bravo we opoy mofo taki instituut, disi instituut, dat terwijl na abop na de criminelen. Mi be du oppositie uroko. Oppositie uroko mi be du fu soso. Mi be uroko oppositie uroko fu soso. De kaulo want to kaulo aboppers. De man kon die mankeri na Sofia Slus. Bijna mi dede dape. Bakadati. VAP. Benader mi. De man gimwa salaris.
De man gim wan loan benader mitaki Benny Miranda kouroko angawi. Luku sai eigi sama idunanga yu. I eigi sama komprobe fu kiyu dape. Abopers. Soso busi konde sama enke misrefi. Ala mala de tap video. Busi konde sama enke misrefi. Den komprobe fu kimi na Sofia Slus. Baka dati VAP konami. VAP sormi Benny Miranda luku dape. Luku sai eigi busi konde sama kodunanga dape komprobe fu kiriyu dape. Trowe ome bulu. Baka dati den kaulo go na capital delict. Den go pai capital delict. Poti asani aini doofpot. Bravo Kamoksi. Jason Aboy bravo. Zo criminelen. Lieve mensen. Baka dati. Mi sluit mi aan baka na VAP. VAP teke mi na uroko. Mi na VAP mi de. De oude video's hadden maar bewerkt. Alasma bedena. Alasma bedena trapartij. Komoto na trapartij. Go na trapartij. Komoto partij. Go na trapartij. Ik bemoei niet met die dingen. Mi bedena oppositie. Mi be takigi oppositie. Mi be yepi oppositie na wantusani. Ma VAP teke mi baka. VAP teke mi na uroko. En mi ekiswan salaris. Mi ekiswan bumbumoni mi ekisi. Bijna mi kan tagi taki me kisi moni mo de man fu DNA sevi. Mi moni di me kisi moni mo de man fu DNA. Dam tagi no fo. Dus VAP teke mi na uroko. Mi uroko gi VAP. Na VAP mi de no. De video zou we zien na oru video. En ja. Mi bedena oppositie. EJP oppositie. Vrijwillig. Fusoso. Dus mi be taki tafasi. Mi be taki wantra. Toon. De video's hadden maar bewerkt en poti VAP na oru video's zijn oude video's mensen. Na oru zani de maar eteke bewerkt. Mi no na VAP mi de VAP zenderbat adape mi de. En VAP forever. En we owini a verkiezingen disi. Mi kan tagi. Met tagi eerlijk met tagi. We voor VAP. We owini a verkiezingen disi. Missie alla den bewijzen missie. Alla den papieren, alles aan missie. En sami shitelik no, sami analyseer. Dan de zeker taki, wie voor VAP, wo winya verkiezingen disi. Ami egi baka buba be kon gimankeri asofia. Baka buba juka sama, busi konde sama inke mi. Wisi no kaulo, adem be kon gimankeri asofia slus. Abopers. Akrufu bravo. Akrufu kamoksi. Akrufu Jason. Adembe kon gimankera Sofia. Ano lei me lei. Alla de video de. Dus de man is naar de criminelen. Na de man is naar de geweldplegers. Na de man is naar de moord. De man is naar de killers. Na de aboppers. Na kier de man kon kier na Sofia. Na de aboppers. Naars. Da bravo e pire mofo etaki. Bravo e pie mofu. Bravo e pie gambigi mofo etaki ya. Instituut disi, instituut disi, instituut dati. Taki over de ogri sai do no bravo. Taki over de ogri sang abope douanga sama. Taki over akiri sa obe kon kirmi na Sofia Slus. Opo imo fu taki over de sandat no bravo. Alei melei. Ala de video bewijzen de tok. Ugo pai de kaulo ma fu capital de lek pocha zaka doofpot tok. Taki over de sandat no bravo. Taki over de sandati ala de bewijzen de. Alla de bewijzen de. Belfort bijna ook hier Belfort. Diana Poki bijna ook hier Diana Poki. Milano bijna ook hier Milano. Dausa sikite bijna Dausa go kiezevi. Amavo sikite bijna Amavo dede. Benny Miranda. Ugo val Benny Miranda aan. Towe omen bulu poging tot op Benny Miranda. Jukasama eduso anga jukasama. Den jukasama fu abop na de wisi man. Awi na de wisi man. Awe dusanyanga na wi edusanyanga baka buba ina kontre disi. Na de abops edu de ogrianga baka buba. Da akaulo damba. Amai pe gangster. Amai pe gangster de tapengi alasma. Terwela kaulo ma na wan crimineel milieu. Na wan crimineel, na wan milieu crimineel. Amai bonk doti. Amai teke doti bonk sei pasi. E doti a kaulo kondre. Damba. Kaulo. Amada na wan kaulo. Amai teke doti. Amai rei wan boko fets. Da amai lai doti ainya boko fets. Da kaulo mapima disi da amai rei. Da amai bonk doti e doti a her kaulo kondre. Damba. Da damba disi.
Amai kompe bumbumangi sama. Amai kompe voorbeeldfiguur gi sama. Terwijl a kaulo damba disi. Na wan milieu crimineel na man. Wan milieu crimineel. Da man disi. Adei di wani opoi mofu tagi monsambaka damba. Damba. Adei di wani tok. Adei di wani tei kabatok damba. Tei weli kamisa. Tei weli pangi. Dai opoi mofu tagi mwan kaulo sambaka da yo ye mengai damba. Yo ye mengai. A wie edu desani. Da a damba disi. Damba pe voorbeeld man. Damba pe voorbeeld figuur. Amai pe netjes man. Amai wakai bali ala den boy dat ya mudu disi. Ya mudu dati. Ya mudu su. Ya mudu disi. Ya mudu dati. Terwijl a kaulo man. Amane giwan bumbu voorbeeld. U abi ala de video. Damba e rij. E bon notice passi. E bon karton. E bon koelkast. E bon wasmachine. E bon amadische lauw. Damba je lauw. Alau je lauw. Dus damba. Nooit moro im opo you bek. Val mi lastig damba. Mi waskowi ka. Tide mi waskowi damba. Want sawi si dape. Dus bijna ala de man fu abob dis na sem vast demande. Waka peo gi man gi sama. Waka pe gangster gi sama. Terwijl na de man na den kaulo criminele. Da dim go na FAP da de kota ke ye. Saide go na FAP. Saide go ye pi FAP. Terwijl omen kaulo gratuiri man de na abob. Den tra gratuiri man e taki saide go na abob. Ala de man elibi de man met rust. Omen kaulo gratuiri man de na NDP. Den tra gratuiri man e taki ya saide go na NDP. Omdat de man e der. Maar zolang wan blakabuba go na abob. Da omen kaulo abob is go ye. You na blakabuba. Saide go na abob. You na baka. Abob we dis kaulo dape. Abob. We e de kaulo. We no kaulo dape na abob. Zolang wan jukas ma go na FAP. We compare we back ye. Saide go na FAP. Saide go na FAP. Ma ome yan paneisi de na abob. Una yopo back taki. Ome hundi stani de na abob. Una yopo back taki. Ma zolang wan blakabuba go na abob. Zolang wan blakabuba go na FAP. Da we opo snuit. Ye. Benny Miranda saide go na FAP. Benny Miranda saide ye pi FAP. Ma alla de hundi stana san de na abob dape. De yan paneisi san de na abob dape. Una taki next. Dus de yan paneisi mag je pi abob. De hundi stana mag je pi abob. Ma blakaman. Busi konde sama. No mag je pi FAP. Abob. Wifu abob. We dit no kaulo metagiwi. Mensen groetjes. Fijne dag. Mina FAP mi de. En na dape mi tang. Dimi be ye pi den fu soso. Dimi be taki gi den fu soso. Dimi be ye pi den fu soso. Den kaulo mapi ma be kof kon kimi tok. Ami egi baka buba. Mi egi blaka buba. De taki blaka enyam blaka. Blaka man enyam blaka de taki ma den kaulo blaka fu abob. Dimi be ye pi den fu soso. Aki den be kon fu kon kimi na Sofia. Ala de video de. Dim go na FAP no de ma pampa ulo kotaki ya. Saide go na FAP. Saide go ye pi FAP. Saide go na FAP. Unyang kaulo yung. Awina den pa kodre disi. Ade abob se dudo ugrangasma. Anotasa mai dude sani. Mensen groetjes, fijne dag, bye bye. FAP, zendebat en wie e wini afverkiezingen disi. Wie voor VAP, we wini afverkiezingen disi. 2017, ami be potichanenke president. 2018, ami potichanenke president. 2019, ami potichanenke president. 2020, ami be tek takigi chan potichanenke president. Aksi chan, ami be takigi chan. No vergaderingen. Mine go na alle vergaderingen. Mine go na alle vergaderingen no. Ate wan belangrijk san de futaki dat chan. Da mij sende a e-mail gimi. Da mi ego bespreek atori dati. Na mina gesprekstofbaas voor VAP. Na mina vocabulaire baas voor VAP. Yo wani ma jou poi. No ma discussiëren aan mi. Ik kan karmi. DTV mag organiseren wat discussie. DTV mag organiseren. Da kan kar bravo konga omentrama. Da mi wawa ede. Mi wawa ede etaki tegen de man. Na mina gesprekstofbaas voor VAP. Mine go na vergaderingen. Dit is dat mi passa. Dit is dat ik ka. Je begrijpt? Oké, mensen. VAP is in debat. En wie niet aan verkiezingen. Disi. Met tagiwi. VAP. Ik werk voor de VAP.
En de mij pay me, a paisa die de mij pay me, a paisa boom. Mi kan tagi dat me kiss money mo de man voor DNA. DNA heeft me kiss money mo de man dape. DNA me kiss money mo de man voor DNA dape. Dus a paisa die VAP pay me a paisa boom. Mi de tevreden a paisa. Maar eigenlijk Chan, I mag opo amoni moro kinzo gemere. Amoni mag opo moro. Mi wan moro moni amoni mu opo moro. Oké mensen, groetjes. Bye bye. One love. Bye. Ciao.